De Sint-Antoniuskapel aan de Stationsweg in Venray werd vrijdagochtend verplaatst. We zijn al een poosje bezig natuurlijk met de zogenaamde Oostverbinding de laatste tijd en de komende tijd ook. Op de plek waar we hier staan komt een rotonde om het mooier en veiliger te maken. En wat staat er dan helaas net een beetje in de weg? De Antoniuskapel. En die was al 1 keer verplaatst. We hebben toen eigenlijk afgesproken dat gaat nooit meer gebeuren. Maar het gebeurt dus toch nog 1 keertje. En daar zijn we nu getuigen van. Ja, u heeft hem mogen optillen met de grote hijskraan. Ja, hoe was dat? Ja, dat was wel heel erg gaaf. Ik heb toevallig in coronatijd, toen ik even geen werk had, was ik op een plek waar ik al een beetje aan de knoppen van wat kleine gravers en zo mocht zitten. Maar dit is dan toch wel het echte werk. Ja, hoe staat het met het project? Ja, het gaat in grote lijnen gaat het goed. We zitten gewoon binnen de tijd die we ervoor gepland hebben. Dit was natuurlijk een van de randvoorwaarden om die volgende fase, want daar praten we dan over, in te gaan. Maar als ik het uit mijn hoofd goed heb, is dat gepland voor begin komend jaar.